heb contact gehad met de gemeente Sluis en die heeft mij doorverwezen naar jullie van RSG Safety. Jullie zijn de strandwacht hier bij Duinovergang 18. Ja. Met wie heb ik het genoegen? Ik ben Thomas. Ik ben hier dus strandwacht, één van de strandwachten. We zijn hier inderdaad bij Nieuwvliet, maar we hebben 5 posten over het hele strand van West-Zeeuws-Vlaanderen. En ik dacht misschien vandaag leuk als je even mee kan kijken. Ja, namens de kijkers heb ik natuurlijk de vraag: zou ik mee mogen rijden met deze prachtige reddingsbrigade auto? Nou, van mij mag dat. Ik denk dat die eend op het strand niet zo heel goed gaat redden. Dus misschien deze maar beter even voor deze uitzending. Nou ja, in Nieuwvliet Bad gaan we niet met het eendje op pad, maar lekker met deze auto. Lijkt me een goed idee. Gaan we doen? Ja, lijkt me een goed idee. Ja, op het strand kunnen we met deze gewoon uit de voeten en met die niet. En misschien nog een klein oefeningje erbij? Ja, dat moet wel lukken, denk ik. Ik heb er zin in. Jij ook? Ik heb er zin in. We zijn er vandoor. Ja. Nou, prima. Zit je goed? Ja. Mooi. Nou, naar het schitterende ritje over het strand hier in Nieuwvliet zijn we hier aangekomen bij de wachtpost. En Thomas, kun jij eventjes iemand introduceren die naast jou staat? Nou, dit is mijn collega Marel. Zij gaat even iets vertellen over zichzelf en dan ook over wat hier op het bord staat, als je het goed vindt. Ik ben benieuwd. Dankjewel voor de uitleg. Hallo, ik ben Marel. Ik ben een van de strandwachten hier als eerstejaars. En ik kom uit Twente. En ik ga jullie wat uitleggen over het informatiebord hier. Linksbovenin zie je wanneer het hoogwater is en wanneer het laagwater is. Daaronder staat wanneer de zon opgaat en wanneer de zon weer ondergaat. Rechtsnaast dan zie je de temperatuur van het water. En het is nu lekker warm, 22 graden. En daaronder is de luchttemperatuur. Daar rechtsnaast is weer de windkracht. Daaronder staat hoeveel procent kans er is op neerslag. Het is vandaag maandag 22 augustus, dat staat er ook op. En de UV-index is vandaag 6. Ja, nee, daarom. Nou. Met Jeroen Prijveten. Echt even top. Nou, na een ontzettend leuke rit over het strand met Thomas en een uitleg door Marel en Thomas over het informatiepaneel, zijn we nu hier aanbeland hier bij de strandwacht en we hebben een prachtig uitzicht over de zee. En Thomas die gaat even iemand introduceren. Nou Jan, welkom op onze strandpost. Dit is Anton. Anton gaat zo even uitleggen wat je hier allemaal ziet en wat er allemaal gebeurt op de strandpost. En ik hoop dat je het interessant vindt om even te zien wat wij hier allemaal doen en van ons uitzicht te genieten natuurlijk. Oké, ik ben Anton. Ik ben van RSG Safety, eindverantwoordelijke voor de strandbewaking. Dus voor alles wat er gebeurt, kan ik uiteindelijk dat aan de gemeente uitleggen wat we hier doen. We zijn met een flink aantal mensen hier bezig. We hebben ook de nodige technische snufjes. En ik kan wel even een aantal dingetjes laten zien van wat voor materialen we allemaal gebruiken. Wat we doen met communicatie vooral. Om te zorgen dat we dus van alle posten alles goed onder controle kunnen houden. We beginnen even hier. Je ziet wat computerschermen. Zou je denken van wat heeft dat voor nut op een strandpost. Maar dit is een systeem. We hebben een communicatiesysteem. Dat wil zeggen al onze patrouilles op het strand. Dus de mensen die lopen, alle auto's die rijden, alle boten, alle posten hebben communicatiemiddelen. Die hebben dus portofoons of mobielefoons zoals je daar ziet. En we kunnen al deze portofoons dus zichtbaar maken op het scherm. Dus als wij een auto op het strand hebben, dan kunnen we precies zien waar een betreffende auto op het strand staat. Dat is heel handig als er bijvoorbeeld een zoekactie is, er is een kind vermist. Dan kun je precies zien van er loopt een patrouille op een bepaalde plek op het strand. Er loopt een andere patrouille een stukje verderop. De auto rijdt daar. Op die manier kun je dus een heel goed overzicht krijgen van waar al je eenheden zijn. En wat ze doen, welke kansen opgaan. En heb je dus
ja, ook op afstand, want we zitten hier op de centrale post, maar het hele strandgebied is 15 kilometer. Dus ook op afstand kun je op deze manier goed overzicht houden van wat er allemaal gebeurt en waar je mensen, waar je eenheden zijn. Prima. Nou zie ik nog een verrekijker. Ja, nou ja, dat is eigenlijk onze belangrijkste taak en dat is het toezicht houden. Dus al deze snufjes, dat is heel mooi, maar in feite zitten we natuurlijk primair voor het toezicht houden. En we hebben hier het zwemgebied voor onze neus. En ja, dat doen we met het blote oog. Maar vaak is het ook handig als je dus de mogelijkheid hebt om met een verrekijker eventjes in detail te kijken van zit die persoon te dicht bij de palen? Zwaait hij naar iemand op het strand of zwaait hij naar ons? Dat soort zaken. Dus dat kun je allemaal met die verrekijker net even iets beter bekijken. En ook voor dingen die buiten het zwemgebied gebeuren is het makkelijk dat je dus eventjes de mogelijkheid hebt om toch wat verder te kijken. En toch eventjes de details beter te zien. Anton, als nou mensen zich aan wilden melden, hoe kunnen ze dat het beste doen? Ja, het makkelijkste is even een mailtje sturen naar info@rsg-safety. En dat is dan rsg-safety.nl, moet ik er wel bij zeggen, want anders komt het niet aan. Het is altijd leuk als er weer nieuwe mensen bij komen. Thomas, je zit hier als een keizer op de troon van een boot. En die boot die heeft het nummer 33. Wat kun je allemaal met deze boot doen? Nou ja, inderdaad Jan, dit is onze boot. Dit is de zogenaamde 33. Al onze boten hebben code 3, dus dit is de 33. Dan heb je de aanpost, dat is dan de 23, 43. Dat is gewoon een boot. Het is eigenlijk een snelle rip, zo noemen wij dat. Er zit een buitenboordmotor op. We hebben een reddingsboei bij ons. En we gebruiken deze boot vooral om langs het strand te varen en te kijken of het gewoon veilig gaat allemaal. Patrouille varen noemen we dat. Maar in geval van nood kunnen wij er ook een boot mee slepen. We hebben hier een grote sleeplijn. Of we kunnen mensen redden uit de zee. Thomas, we staan hier bij een prachtig informatiepaneel. Die vlaggen, hè? Daar krijg ik ook zoveel vragen. Kun jij die vlagsignalen eens eventjes uitleggen? Dat kan ik zeker. Op ieder duinovergangbord vind je eigenlijk een korte uitleg. Een van de belangrijkste, die lijkt op ons pakje. Betekent dat er strandwachten aanwezig zijn. Dat is rood met geel. Rood met geel? Ja, en die lijkt op ons. Dan heb je eigenlijk nog een belangrijke, is een rode vlag. Dat betekent absoluut zwemmen verboden. Voor onweer of hele hoge golven. Gele vlag, je mag wel zwemmen, maar het is best gevaarlijk. Dan hebben we een windkegel. Dat betekent dat je niet mag zwemmen met drijfmiddelen, omdat je dan de zee opdrijft. We hebben de blauwe vlag, die zie je overal hier, dat het gewoon een heel mooi strand is. Ja. Een van de beste stranden van Nederland. En dan als laatste hebben we nog een vlag met een vraagteken. En dat betekent eigenlijk dat er een kind vermist of gevonden is. Dus als je dan je kind kwijt bent, kom je naar de strandwacht. En dan gaan wij je helpen om het kind en de ouder weer bij elkaar te brengen. Dat is wat de vlaggen eigenlijk betekenen. Perfect. Dacht ik. Oké, dankjewel. Nou Thomas, dit was een onvergetelijke dag. Je hebt hier een prachtige demonstratie gegeven wat die strandwacht hier allemaal in Nieuwvliet doet. Mag ik je hartelijk danken namens RTV Scheldemond. En we zullen het resultaat zien van het filmpje. Wat is jouw indruk? Ja, ik vond het hartstikke leuk dat jullie er waren. Perfecte dag uitgekozen. En ik hoop ook dat jullie een leuke dag hebben gehad.